Er is een kleine ster die lijkt op jou. Zijn ogen verder dan het blauwste blauw. Hij neemt mijn hand en raakt de aarde aan. En andere kinderen blijven vragend staan. Hoe kan ik wie hij is verklaren? Mijn zoon lijkt zo normaal, maar spreekt een andere taal. Zijn leven is verdwaald in dromen vol gevaren. Wie kent de angst die hem gevangen houdt? Wie geeft zijn wereld iets dat hij vertrouwt? Ik neem zijn hand ook als hij schreeuwt naar mij. En zo al vechtend komt hij dichterbij. En als een boot die door de storm klieft, zo tier ik hem omhoog. Uitziedend schuim omhoog, ik hou hem warm en droog. God weet dat ik hem lief heb. Er is een kleine ster die bij ons leeft en die ons leven zo veranderd heeft. Hij danst, hij valt zo vaak, maar daar waar hij de aarde raakt, verschijnt een weg, zoals alleen hij die maakt. Zoals hij mij aanraakt en steeds weer naar de waarheid vraagt. Ja, zo is hij, volmaakt naar Gods beeld gemaakt. Het volgende lied is een stuk van overleven. En voor dat album heeft Frank Jansen, de leider van ons bandje, hij zit daar. Voor het eerst een paar prachtige stukken aangeleverd, gecomponeerd, samen met Belinda. Dit stuk heet Havenrestaurant.